Friesland rekt het dorp Houlerwiek kwijt. Tenminste, de geerstallers van de nieuwe atlas voor gemeenten vinden dat matte soer. Voor die atlas hebben ze in heel Nederland pensioen, werd meestal wijnje en werkje en werd ze begelijks in te winkelen. En dan toch blikken dat begelijks een dorp als Houlerwiek sabot op Greensland oriënteren is, dat het daar beter bij onjekje kent. De oude Bildiek en de nieuwe Bildiek zullen inrichten worden als 30 en 60 kilometer dieken. Maar dat besluit stemde de meerderheid van de gemeente van het beeld juist in. Al jaren wordt er praat door een onpak van de smelle dieken dat groot verkeer langskomt. Dat zorgt bij inwoners, fietsers en kuiders voor een onveilig gevoel. De Nederlandse zorgautoriteit moet belutsen worden bij de terugstart van het failliete ziekenhuis de Sionsberg in Dokkum. Een meerderheid in het Tweede Kamer stemde juist in met een motie van PvdA en VVD. Zwaarverzekerde de Friesland wordt oproepen om er alles aan te doen om goede zorg voor de streek te garanderen. Mogelijk maar inzet van een uitbreidingskrediet. De actie Samen voor de Voedselbank van Omroep Friesland beliebt de finale dag. De actie is nu al een succes. Vermoon wie al haast voor €80.000 aan het goed ophellen voor de Friese etensbanken. Al met al binnen meer dan 30.000 producten binnenkwamen. De exacte opbrengst werd jong bekendmaken in een speciaal tv-programma. Juni is droeg, later komen de buien, mogelijk met tonger. Het wordt 6 graden en er zit een stormheftige westenwind. Morgen is het stevige buien met tonger, hagel en windstjetten. Middags wordt het droeger en krijgen we de zinnen erbij. Het is dan een graad als 8. De wind is noordwest, het onstwarmheftig.